om jou te benoemen tot ereburger van de gemeente Achtkarspelen. Stim van de Waarden. Andries Nieuwenhuis waar de jong vlak voor de start van de 41ste profronde in zijn huis de Veen huldigen ta ereburger van de gemeente Achtkarspelen. Dit is de erepenning. Gemeente Achtkarspelen. Ja. Die zit op die namen. Maar de datum van je woord is dit erop. Ik jou omdraai. Ja, dank u wel. Mooi, ja. En dan komt mijn vrouw met de bloemen. Nieuwenhuis koe het na de uitreiking van de erepenning terug burgemeester Brouwer dan ek net litten om Eltsenier nog even te spreken. Ik ben hier heengekomen. Joop die zei allemaal even in de tuin komen. Nou ja, bij deze academie en ik zei, ik weet net of ik het helemaal red, dat ik de power heb. Maar met een trucje stond ik al op een scafot. Maar dit weer een pure verrassing. Je had nooit, maar dan ik nooit ontdacht. Maar de dingen die je doet, waar dat ook is, ja, die doe je gewoon. Het rollt er wel uit. En ja, dit, dat is niet verwacht. Super van de gemeente. Tegentank zoeken ze. En geniet van jou nog alle lekker, nou hier in de tuin, maar ook van de koers. Want je jonken zijn hele mooie coureurs die het mooie waarmeidje van jou nog in Rustervingen. Noffelijke Jan. En bedankt.